van Garst. Hij houdt van... Tja, waar houdt hij eigenlijk van? Wat doe je, jongen, mafketel? Wie ben je eigenlijk? Hoe is het? Nou, niet zo goed. Ik weet niet wat ik wil. Nou, weet je, ik heb een VR-bril voor je. Ja! Wat vet, man. Oké, nu weer iets anders. Dit is ook vet.